Heren, jongens en meisjes, kijk, luister en geniet. Plaggenmars, tuinmeubelen, tap toe Harderberg, 2017. Thank you.
Honger.
samen met elkaar, dames en heren, zijn voor u aangetreden. Marcin, Sean en Hugo, verder uit hun eigen gemeente Hardenberg. Vanwege de enorme verjonging die de band momenteel doormaakt, heeft Hugo haar focus de afgelopen maanden moeten leggen bij het marsonderdeel. Daarom vanavond geen show optreden, maar een terugblik op de succesvolle WMC-deelname van afgelopen juni. Ook weer te worden van Marcin, Sean Hugo uit Verdal. Aanstaande dinsdag houden de muzikanten een grote repetitie in het clubgebouw in Deemsvaart en u bent van harte welkom. De opbrengst van de traditionele jaarlijkse collecte tijdens de tapdoe, dames en heren, is deze keer voor de vrienden van de Swissenborg. Iedereen is welkom op de Swissenborg, maar mensen met een handicap hebben hier een streepje voor. De Vrienden van de Swissenborg is een groep enthousiaste vrijwilligers die deze doelstelling van harte ondersteunen. Zij proberen door het werven van donateurs en het organiseren van activiteiten, zoals bijvoorbeeld de Swissenborg Fair, de kerstwandeling en de harmonicadag, extra geld in te zamelen. En met deze extra inkomsten kunnen dingen worden aangeschaft die buiten de normale basisvoorziening van de Swissenborg vallen. Zo zijn er de afgelopen tijd speeltoestellen, aangepaste fietsen en skelters gekomen en is de dierenboerderij ondersteund bij het aanschaffen van kindvriendelijke dieren. Maar waar iedereen heel blij van wordt, is het jaarlijkse dagje uit voor mensen met een beperking en hun begeleiders die op de Swissenborg werken. Een heerlijke tocht met aangepaste huifkar en als afsluiting een barbecue. En u begrijpt het al, ook voor uw dagje uit is heel veel geld nodig. De muzikanten van Hugo gaan voor u spelen en onze vrijwilligers van HCM komen bij u langs met de collecte bus. En dames en heren, laat uw hart spreken. Namens de Vrienden van de Swissenborg alvast heel erg bedankt. Thank you.
stel dames en heren de show en marching band Kunst en Genoegen uit Leiden. Verdere introductie is niet nodig, want wie deze Leidse lefgozers kent, weet dat zij afgelopen tientallen jaren bij vele bezoekers op tattoos in zowel binnen als buitenland het muziekhart sneller hebben doen slaan. Met een staat van dienst waar je u tegen zegt, met succesvolle buitenlandse optredens in onder andere Zwitserland, Denemarken, Zweden, Italië, Duitsland, Oostenrijk en Frankrijk, steeds meer weten deze muzikanten met hun prestatie van toeschouwers op het puntje van hun stoel te krijgen. Vanavond weer een ander KNG-product. Sinds de vroege jaren 60 voeren rock- en popbands uit het Verenigd Koninkrijk vele hitlijstnamen. Van Rolling Stones tot Coldplay, het zijn stuk voor stuk internationaal succesvolle bands met een eigen geluid. Niet zo vreemd dan ook dat KNG deze muziek heeft gekozen voor een nieuwe show. U kent het jongens ongetwijfeld nog wel. Die gouden oude nummers uit de jaren 70, 80 en 90. In een speciaal arrangement van Peter Kleinschaar gaan de muzikanten van KNG terug naar de woelige popjaren uit de vorige eeuw. Onder leiding van Tom met de Kevin van Egmond nemen de muzikanten u ook mee terug in de tijd. Het is tijd voor British Pop Songs. Bye.
voorstellen, dames en heren, Showband Example. De band presenteert zich in strak gala-uniform, waarvan de kleuren en in het bijzonder die van de pet verwijzen naar de Brabantse oorsprong van Example. Met trots speelde de band inmiddels meerdere malen voor leden van de koninklijke familie bij gala's, openingen en diverse andere gelegenheden. En hebben zij in 2015 als een van de weinige burgerorkesten mogen optreden tijdens de Nationale Militaire Tattoo in Ahoy. Example heeft op het laatste WMC laten zien en horen dat de band tot de top van Nederland behoort. Example behaalde voor de vijfde maal een gouden medaille op het onderdeel Mars en debuteerde met de show in de hoogste klasse met 88,38 punten. En deze show gaat u vanavond zien. Deze show spelen zij bekende melodieën rond het thema maskers. Maskers zijn van alle tijden en worden gebruikt door helden, gedragen tijdens feesten en worden vaak gebruikt om het ware gezicht te verbergen. Maskers verrassen, verblijden en verblinden. Verbergen, verraden en verslinden. De muziek in Masquerade, de titel van de show, is mysterieus, aanvallend, liefdevol en ontroerend, opzwepend en uitnodigend. Laat u verrassen en ontdek alle verborgen maskers in deze nieuwste showproductie van Example. Every face differentiates. Look around. There's another mask behind you. Dames en heren, ik vraag uw aandacht voor Showband Example onder leiding van kantonmeester Hans van Lussen met Masquerade. We'll be right back.
Thank you.
Thank you.
We'll be right back.
De heer Janssen.
Dank u wel. Prachtig gezicht, zoals ze hier allemaal staan. En prachtig dat u met zoveel mensen ook vanavond weer gekomen bent. En ik snap dat ook wel, want er is veel te genieten. Ik wil graag twee dingen zeggen. Eén, een mooie, gevarieerde tattoo en straks hopelijk nog een sprankelend vuurwerk. Het is de afsluiting van het zomerfestival, de zomeractiviteiten die we hier allemaal gehouden hebben. En ik wil ook namens het college eerst de Plagma Tuinmeubelen zeggen hartelijk bedankt voor het sponsoren van vanavond. U doet het al heel veel jaren lang met een heel aanmerkelijk bedrag en wij mogen daarvan genieten. Ik wil graag voor u daarvoor een hartelijk applaus. En dan wil ik nog even terug op de hele zomeractiviteiten die er geweest zijn. Of het nou is van de City Run tot de Landbouwdag, of het nou is van Ballonnenfestival tot Food & Barrel Festival. Het maakt me even niet uit, er zijn wel 70 activiteiten geweest deze zomer. Voor u allemaal en voor al onze toeristen, voor alle mensen die hier geweest zijn. En dat betekent heel veel werk. Heel veel werk van Stichting Harderwerf Promotie, die dat allemaal coördineert. En heel veel werk van heel veel vrijwilligers voor al die verschillende activiteiten. U weet niet half hoeveel mensen daarmee bezig zijn. U ziet het vanavond ook weer hoe heel veel mensen bezig zijn om alles in voor elkaar te maken. 70 keer deze zomer. Dit is voorlopig weer de afsluiting daarvan. Ja, en het afsluiting is altijd een voorlopige afsluiting, want er komen natuurlijk best nog wel meer activiteiten. Harderwerfproef, Sinterklaas om maar eens te noemen. Het moet allemaal weer georganiseerd worden. En voor al die mensen die zich deze zomer zo hebben ingespannen om dit allemaal voor u mogelijk te maken, ook in deze tattoo, wil ik ook graag een heel hartelijk applaus. Meneer Jansen, dank u wel. En dan nu de finale, dames en heren. U hoort achtereenvolgens Imperial Crown, gespeeld door Example. Dan het koraal blijft bij mij hier. Het tattoo-signaal, dat wordt gespeeld door een solist van KNG, Matthijs Lichtvoet, en tot slot Hans Wilhelmus. Thank you.
staat om te gaan staan. Je begint een sponsoring voor 10 jaar, ook niet uit bedrijfsmatige overwegingen. Dat doe je omdat je liefhebber bent van muziek, omdat je liefhebber bent van tattoo en dat je betrokken bent bij de stad. En dat hebben we van jullie vernomen de afgelopen jaren. De gesprekken die Roelie en ik meestal met jullie hadden, met gebak erbij, hè, dat is altijd leuk. Die gingen toch wel vaak over hoe is het geweest, dat ging heel kort. Het was altijd fantastisch. En hoe gaan we het volgend jaar doen? En die commissie die was er in alle vrijheid in om dat in te vullen. Wel met jouw indruk van en kwaliteit van hoe goed zijn, hoe beter zijn en het liefst nog beter dan het jaar ervoor. En dat hebben we altijd wel ontzettend gewaardeerd in jullie. Open gesprekken, een mooi bedrijf, fantastische mensen en ik vind het ontzettend jammer dat jullie mee stoppen, maar respecteren dat in volledigheid en we snappen dat helemaal. Dus ontzettend dank voor jullie sponsoring. Dan heb ik met Gerben over gehad over wat wil je nou als cadeautje. Want als je weggaat, dan wil je toch iets aanbieden als bestuur van Arnhem bij promotie. Nou, dat duurt langer dan de gesprekken, moet ik zeggen, over de tattoo en hoe het volgend jaar doen, want daar kwamen we dus niet uit. Dus wat hebben we nou gedaan? Ik zal het u vertellen, we hebben het cadeautje in drieën geknipt. Het eerste is dat, en dat was het idee van Gerben, dat we zeiden we gaan met de tattoo commissie, dus jongens met dames erbij, hè, want dat is wel mooi, gaan we een avond beleggen. Met de Fully Plaggenmars en met de commissie. En we zien wel hoe we dat doen. Ik heb wel een idee, maar dat ga ik u niet vertellen. Op de plan! En het tweede is, hij wilde ook echt geen cadeau. Hij zegt, ik vind het prima zo. We zijn bestuurd van Hardenberg Promotie hebben besloten om het fonds tegen de spierziekten, SMA, daar een bijdrage in te storten. En dat zullen we met onze penningmeester maandagmorgen direct regelen.
Dat is een gebaar voor jullie. Jullie vonden dat ook een heel goed doel. En dat zullen wij nakomen. En het derde is, ja, dat is een cadeautje wat ik ook niet zelf bedacht heb, moet ik zeggen, maar ja, mensen om me heen, dat staat voor jullie. En ik denk dat dat iets is waar je over een paar jaar nog wat zou zeggen, nou, dat heb ik niet snel vergeten. Het is ook niet jullie laatste stap toe. Ik beloof jullie en we proberen met de commissie om de toekomst en Hardenberg van de Tapdoel te blijven voorzien. Jullie in ieder geval elk jaar een hele mooie plek te geven hier in deze tent. Die garantie die hebben jullie van mij. Ik wil jullie ontzettend bedanken voor 10 jaar sponsoring Tapdoel, 10 jaar sponsoring vuurwerk. We gaan de 10e dag even kijken of het goed is, maar ik twijfel daar niet aan. En ik wens jullie ontzettend veel succes, zowel privé als zakelijk, met het bedrijf Plaggemaas. Het gaat jullie heel goed. Een hartelijk applaus. En dan geef ik graag het woord aan KNG, ja, en de muziek. Hey! Ah! Queen Elizabeth. Spectaculaire shows uitgevoerd door topcorpsen.
Muzikanten, bedankt voor jullie geweldige optredens. En tot slot wil ik u bedanken, dames en heren. Het was een geweldig publiek. Bedankt voor uw aandacht. En namens de muzikanten, bedankt voor uw spontane applaus. De korpsen gaan afscheid van u nemen en ze willen dit graag doen met de laatste muzikale groet. Thank you.
paarden zetten. Goed, mars! Thank you.
Ha ha ha!